Nowadays, there are many, a lot of stories for zoals like a circus attraction. Eigenlijk kan je zien dat de houding van de overheid tegenover die prostitutie, dat volgt echt een soort zigzagbeleid. Als je een hele joelende menigte hebt staan te klappen die als er eentje de raam uitloopt, dan denk je niet zo snel van ik ga er ook even in. Heeft prostitutie in de huidige vorm nog wel toekomst op de wallen? De discussie hierover wordt steeds luider gevoerd. Door de drukte en de kwetsbare positie van de vrouwen staan we mogelijk aan de vooravond van een historische kanteling. Hoe denken betrokkenen daarover en wat vindt de Amsterdammer? AT5 trok de afgelopen maanden samen met het Parool langs de rode lichten op zoek naar antwoorden. My first day behind the window was a window, very small space for me. When I opened the curtains, many people around in front of me watches. I get very nervous and no, don't feel good because my feel it is like a mouse in a jail. De 50-jarige Naira Green werkt al 35 jaar in de prostitutie, vanaf haar 15e dus. Na een eerdere periode in Amsterdam belandde ze 4 jaar geleden weer achter het raam, na jarenlang getippeld te hebben in Italië en Spanje. Why? Practically because I didn't like the regular system. And for pleasure, because in that period I the mostly love in my life was sex, drugs and rock and roll. Vanaf de 14e eeuw zo'n beetje werd Amsterdam een heel belangrijke havenstad. In de 17e eeuw zelfs de belangrijkste van Europa. En veel van die bedrijven hadden te maken met die havenactiviteit. Dat waren touwslagers, dat waren zeilmakers. Dat waren mensen die zorgden voor de proviandering van die schepen. En ook de levering van ander soort vlees. De prostitutie, dat werd een belangrijke factor. Al die zeelieden lang van huis, die wilden wel weer eens wat. En daar werd steeds ruimer in voorzien. Het is een oud stukje Amsterdam. Ik vind... Persoonlijk vind ik dat dit zo hoort te zijn zoals het nu is. Het is jammer dat er zelfs zoveel afgebroken is. Het had wat groter moeten zijn. Nog steeds, denk ik. Het heeft als voordeel ook dat je zeg maar, de controle op iedereen ook veel beter is. Dat is dan weliswaar ook de verdiensten van de gemeente ondertussen. Niet echt meteen van de hoeren achter de ramen. Het waren vaak danshuizen in de 16e, 17e eeuw. Waar dan ook de meisjes van plezier aanwezig waren. En als je even had gedanst en je had ze een aantal drankjes gegeven, dan ging je met ze naar een kamertje even verderop. The rest is silent, zullen we maar zeggen. Waar het dus vroeger de zeelieden waren, zijn het vandaag de dag de toeristen. In de middag komt de stroom op gang en in de avond en nacht puilen de grachten en steegjes met enige regelmaat uit van de mensen. In de ochtend moet de gemeentereiniging flink doorwerken om de Rossenbuurt weer klaar te maken voor hetzelfde ritueel. Er is veel toerisme, maar het is altijd zo geweest. Het is alleen nu geconcentreerd in zaterdag en vrijdag, terwijl het vroeger over de hele week verspreid was. En inderdaad zijn er hier wel meer gekomen, maar hier op de gracht met name, omdat ze het gebied veel kleiner hebben gemaakt. Het was vroeger veel meer gespreid, dus zag je veel minder mensen op een bepaald moment op een bepaalde plek. Nowadays, there are many, a lot of stories for zoals like a circus attraction. But before, more customer than tourists. Actually, nowadays, is tourists for the beginning. Our customer you do maybe the 3 hours before and your shift. Ja, u heeft 27 ramen op de wallen. Ja. Hoe zit het met de bezetting daar?
Nou ja, de bezetting is ook niet meer zoals vroeger geweest. Dus daar moet ik eerlijk in zijn. Vroeger haalde je percentages van wel 90% of zoiets, heb ik begrepen. Overdag is het gewoon heel slecht. Als je dan 25% haalt, dan mag je zelfs in je handen klappen. 'S Avonds is het ook nooit helemaal vol. Je hebt altijd toch wel wat uitval, wat afval, noem het maar op. En dat betekent dat je zeg maar gemiddeld zal je zitten rond de 65%. En dat is net een turnoverpunt. And 10 years ago is all full, even in the daytime. Yes, all full. Even for me, 4 years ago, I have to work in different shift in the daytime because in the nighttime was all busy. Als je een hele joelende menigte hebt staan te klappen, die als er eentje de raam uitloopt, dan denk je niet zo snel van ik ga er ook even in, denk ik. Maar in dat opzicht moet u ook niet zo blij zijn met het toerisme. Nou, ook dat is een samenspel. Kijk, als die toeristen er niet zou zijn, zouden die dames ook niks verdienen. Dus je moet ook slechte dingen accepteren daarvan, vind ik. En dat betekent ook dat je weet dat op bepaalde momenten als het te druk is, dat ook die dames minder verdienen. Door de enorme drukte op de Wallen wordt het gebied door Amsterdammers steeds vaker vermeden. Dat blijkt uit onderzoek van OIS in opdracht van AT5 en het Parool. 668 Amsterdammers werden bevraagd. In 2013 kwam nog 73% minimaal 1 keer per jaar op de Wallen. 5 jaar later is dat nog maar 55%. Ook worden de Wallen steeds minder vaak als doorgaande route gebruikt. 9 op de 10 Amsterdammers vindt het gebied druk. De helft noemt het zelfs te druk. But they come, pipi, picture, haha, this tour, the place, and go. And who hear that the government hear the money for the tourists come? Ik lees stukjes in de krant over de 4000 bewoners van de Wallen vinden het te druk worden. Nou, gaat u dan eens hier aan die bewoners vragen die hier vooral wonen. Die vinden het wel druk, maar die hebben hiervoor gekozen om hier te wonen. En er wonen hier echt geen 4000 mensen op deze gracht. Dat zijn toch weer de mensen die heel ergens anders vandaan komen, die daar dan weer een mening over hebben. Daar kan ik me best wel eens kwaad over maken. Different kind of stories came here. Before I saw more Europeans customer. But lately it was very different parts of countries where the woman is inferior. Dat er iets moet gebeuren op de Wallen is wel duidelijk. 43% van de Amsterdammers vindt het een goed idee als er minder prostitutie aanwezig zal zijn. Een nog groter deel pleit voor het terugdringen van het aantal souvenirwinkels, mini-supermarkten en sexshops. Burgemeester Femke Halsema is op dit moment bezig om beleid te maken over de toekomst van de historische binnenstad en kijkt daarvoor ook nadrukkelijk naar hoe het verder moet met de prostitutie. En daarmee is ze natuurlijk niet de eerste. Ja, eigenlijk kan je zien dat de houding van de overheid tegenover die prostitutie, dat volgt echt een soort zigzagbeleid. In de middeleeuwen bijvoorbeeld nam men er niet zoveel aanstoot aan in de prostitutie. Sterker nog, het was de overheid zelf die bordelen exploiteerde om het een beetje te concentreren. In de Halsteeg, wat nou de Damstraat is, en de Pijlsteeg. Als je daar buiten prostitutie pleegde, dan werd je onder tromgeroffel als hoertje weer teruggebracht naar de Pijlsteeg of de Halsteeg. Want zo hoorde het. Toen kreeg je de reformatie, toen kreeg je de protestantse machtsovername in Amsterdam in 1578. En daarna kregen de dominees er wat meer voor het zeggen. En die zeiden van prostitutie, dat mag helemaal niet, dat doen we niet. En zo is het eigenlijk voortdurend doorgegaan, periodes van grote tolerantie afgewisseld met periodes waarin men zei, ja, nu loopt het wel een beetje de hand uit, moeten we het nog maar een beetje gaan inperken. Kijk, nogmaals, als zij begaan is met Amsterdam, dan denk ik dat ze deze buurt echt een warm hart moet toedragen en hier wel degelijk mee aan de gang moet blijven gaan. Het heeft daardoor toch ook een historische waarde. Het is verdorie niet zomaar dat je zegt, nou, ze zijn hier 2 jaar geleden begonnen met z'n allen en het moet nu maar weer weg. Dat is niet zo. En dat het druk is, vroeger waren het de lallende zeelui die hier rondliepen te hangen. En nu zijn het de Engelse lallende die hier rondlopen te hangen. Het is steeds een op- en neergaande lijn.
In deze eerste aflevering van Waarheen met de Wallen kunnen we concluderen dat de meeste Amsterdammers willen dat er iets gedaan wordt aan de drukte op de Wallen. Maar er is meer. Mede door die drukte worden kwetsbare sekswerkers steeds vaker geconfronteerd met vernedering. Hoe kijken betrokkenen tegen de positie van prostituees aan? Volgende week in aflevering 2 van Waarheen met de Wallen. Mannen die langslopen en tegen je ramen aanspugen. Vrouwen die je uitschelden en naroepen en weet ik veel wat allemaal.